Hallo, Welkom bij Kikker TV. wij zijn Janiek en Amber en we zijn nieuwe stagiaires bij Kikker TV. We hebben een aantal talenten in onze groep en die willen we graag even aan jullie laten zien. Dat waren onze talenten. We hopen dat je dit leuk vonden en iets meer over ons te weten zijn gekomen. Tot de volgende keer.